Goedendag. Ja, we beginnen met een foto van Jan Kweekel uit Hellevoetsluis. Hij fietst elke dag naar zijn werk door de duinen van Voorne en maakte vanochtend voor ons dit prachtige plaatje. Nou, de volgende foto is prachtig, die is gemaakt vanaf het Lloyd kwartier in Rotterdam. Ja, en dat is natuurlijk ook altijd een schitterend gezicht. En je ziet ook al de wolkenvelden, ja, dat die aanwezig zijn. En die domineerden toch een groot deel van deze dag het weerbeeld. Nou, als we kijken naar vannacht, dan hebben we te maken met helder weer: dan geen bewolking, geen mist. Temperatuur die daalt landinwaarts naar ongeveer 2 graden. Wat minder koud dan de afgelopen nacht. Want toen daalde het kwik nog aan de grond naar een min 4 op Rotterdam Airport. En dan morgen overdag, de vrijdag. Ja, toch een beetje een dipje in het weer. We krijgen te maken met een zwakke storing vanuit het westen. De dag begint nog wel met zon. Maar gaandeweg de dag raakt het bewolkt. En later op de dag zou er zelfs een spatje ja, regen of motregen kunnen vallen. Door die zwakke storing. De temperatuur die Komt uit op ongeveer een graad of 12. De wind waait matig uit het zuidwesten. Maar beste kijkers, dat wordt allemaal goed gemaakt voor het komend weekend. Dat ziet er namelijk verrukkelijk uit. Een hoge drukgebied zorgt dan voor ja, vrij voorjaarsweer. In het weekend is het dan ook zonnig. Heel misschien bij aanvang op zaterdag nog een paar wolkjes. Maar voor de rest, volop ruimte voor de zon. Zaterdag een graad of 13. Ja, en dan zondag ongeveer 16 graden. En daarmee wordt het gelijk de warmste dag ja, tot nu toe van het jaar. Dat wordt echt een dag om in te lijsten. Nou, ook begin volgende week houdt het mooie ja, lente weer aan. Met flinke zonnige periode. De temperatuur gaat wel wat naar beneden, na ongeveer een graad of 12. En de kans op nachtvorst ja, die gaat daarbij weer toenemen. Nou, Ten slotte, natuurlijk, weer een fraaie weerfoto van het Rotterdamse. Maakt u ook mooie weerfoto's? Nou Stuur ze gewoon naar weerfoto.rijmond.nl. Prettige dag, heel graag, tot morgen.